Hup, Holland, hup. 8 doelpunten voor, 0 doelpunten tegen. We worden wereldkampioen, dat kan niet anders. Althans, dat zeg ik, maar ik ben vooral benieuwd wat de oud-international aan tafel daarvan vindt. Dit is Tafelvoetbal. Welkom bij Tafelvoetbal. Aan het einde van een weekend zonder clubvoetbal. Maar we hebben natuurlijk desondanks genoeg te bespreken aan deze tafel. En dat doen we met een drietal met vaste waardes die u kent. Met Maurice Graaf bijvoorbeeld, die er weer is. Net als zijn collega aan de overkant, dat is Reginald Tal. En tegenover Reginald zit er weer iemand die andere twee schrikbarend goed kent. En dat is Erik Meijer. Hartstikke fijn dat je er bent, Erik. Welkom. Jij bent oud-voetballer, je bent voetballiefhebber, maar je bent vooral ook sportliefhebber. Ik krijg altijd de indruk als ik zie wat je doet in het dagelijks leven. WK Gravel gezien dit weekend? Ja, uiteraard. En, in het idyllische Meersen zelfs eventjes gaan kijken naar de mannen op zondag. En die kwamen toch met een rotvaart door de bocht in Raar op de Versweg. Dus ik vind het wel imponerend hoeveel honderden mannen daar gesoigneerd in een al dan niet Nederlands of Italiaans of Belgisch truitje daar volle gas geven. Ja, het is een hele happening ook, hè, natuurlijk. Ja, het was volgens mij 4 jaar geleden had iemand dat uitgedacht ergens op een camping. En ik dacht van, we gaan dat nu beginnen. En je ziet het steeds professioneler worden. En ook de retail, de fietsenzaken. Ja, daar staan de gravelbikes vooraan en daarna komen dan de renfietsjes en het elektrische gebeuren. Iets dikker bandjes ook. Het was wel schrikbarend, misschien een beetje wat zaterdag gebeurde als je kijkt naar de wedstrijd bij de vrouwen daar. Want daar zagen we de wereldtitel toch zo goed als zeker voor Shirin van Anrooy. Die reed vooruit met een achtervolgende groep met 3 landgenoten erin. Dan denk je, dat kan niet meer mis. Maar die landgenoten gingen rijden. En die halen haar uiteindelijk nog bij. En dan is het de Simpelveldse Lorena Wiebes die uiteindelijk wereldkampioen wordt. Dat is mooi voor haar. Iets minder mooi voor Van Anrooy, die er helemaal niks van begreep. En de tranen over de wangen zag rollen na afloop. Teruggehaald worden, Reginald, door je eigen teamgenoten. Ja, is dat denkbaar in het voetbal? Ik zou die bondscoach wel eens willen spreken, wat de wedstrijdtactiek was. Ja, die zei, ja, dat was niet echt een afgesproken tactiek. Nee, dat lijkt me duidelijk. Ja. Lijkt die gasten van de BBB, die zegt, we doen maar wat. Maar als je dat geflikt wordt door je eigen ploeg, ik had ze van het podium afgeschoten met een bal of zo. Ja. Dat is wel heel lullig dit. Hè? Komt gelijk die bal in mijn gedachten, maar... Kun je parallellen trekken tussen wielrennen en het voetbal qua teamdynamiek? Lijkt me toch heel anders, een kleedkamer zo? Nou, ik denk zeker dat er dingen hetzelfde zijn. Kijk, voetballen, een team, dat begint met afspraken maken met elkaar, afspraken nakomen en controle op die afspraken. Dat noemen ze dan discipline. Dat heb ik bij Stevens heel erg goed geleerd en besef voor Goossen. Ja. Dat is in het wielrennen hetzelfde. Ja. En een bondscoach die zegt, we hebben niet duidelijk afspraken gemaakt, is niet geschikt als bondscoach. Het gaat over gênante dingen ook, Maurice. Wat je tegenwoordig ziet, dat iemand gewoon die wil een penalty nemen. En dan pakt er iemand anders de bal. En dan staan ze daar met 3 volwassen kerels zich als kinderen bijna te matten. En dan zie je die trainer langs de kant denken, wat is hier allemaal aan de hand? En dan hoop je eigenlijk dat die gozer hem gaat missen. Die hem dan van iemand anders afpakt. Hè? Ja, dat soort dingen. Het enige verschil is natuurlijk dat ze hier ook nog dat je teams hebt. Ja. Die in een oranje shirtje... Ja, die hebben de teambroek aan, maar het shirtje van oranje. Ja, je hebt ook nog de ploegen waar je normaal voor rijdt. Ja. En daar zitten natuurlijk ook nog belangen bij. Ja. Ja, maar dat heb je met voetbal toch ook met het Nederlands elftal. Die spelen ook bij elkaar, kunnen bij elkaar spelen in de ploeg. Ja, de ene is hier wint er eentje. En als je met Nederlands elftal wint, dan win je met tegenwoordig 23 man. Ja. Maar dan moet je wel eens zijn over wie bijvoorbeeld de penalties neemt, om maar eens iets te noemen, hè, binnen zo'n elftal. Ja. Maar Nederlands elftal, is de plaatsing binnen voor het WK? 3 punten voor, waarvan 2 wedstrijden, eentje thuis tegen Litouwen, dat moet walk-over zijn. En het doelsaldo is zo'n groot verschil dat je nog zelfs een nederlaag tegen Polen kan permitteren. Ja, tenzij Malta doet wat ze in de jaren 80 ook een keer deden, namelijk ons niet echt helpen. Nee, maar ik denk dat het ook gek moet gaan, wil Nederland in Polen verliezen. Ja. Wat vonden we ervan dit weekend, Erik? Heb je het gezien, Oranje? Ja, waar wil je het over hebben? Over de wedstrijd van gisteren? Ja, vooral die van gisteren, want die was wel prima, toch? Ja, de eerste helft was gewoon prima. Alleen dat is het al 3-0.
En dan zit je daar in het stadion en dan weet je eigenlijk ook als oud-voetballer zo. Ja. Ja. Dat was het. Want die gasten moeten allemaal in het weekend in de Premier League of waar dan ook volle bak gaan. Dus dan gaat het energieniveau 40% lager en dan win je ook van deze tegenstander. Is dat begrijpelijk of moeten we daar iets van vinden? Zeg maar? Als wij het leuk vinden om 70 wedstrijden per jaar te laten spelen door de jongens, dan is dit begrijpelijk. En uit te zenden. Ja. Nog erger. Maar dat vind ik wel een mooie. Dat is zo, hè. Ik snap dat ook helemaal. Die spelen 70 wedstrijden per jaar. In de KKD, waar we het hier ook vaak over hebben, spelen ze maximaal 40 wedstrijden per jaar. Dan moet je al alles spelen. Ja. En toch zitten ze daar met die data en moeten die jongens na 60 minuten gewisseld worden, iedere wedstrijd, om ze maar fit te houden. Absolute kolder. Dat vind ik dus ook. En ook een keer goed naar de kloten laten gaan. Gewoon doen. Het mentale aspect, daar heb jij het nou over. Maar, ja, misschien mag ik het niet zeggen. Ik ben zelf geen vader. Maar ik zou mijn zoontje nooit naar het trainen rijden. Ik zou mijn zoontje nooit de voetbalschoentjes in de tas pakken. Verwende rotjongen zijn het geworden. En dat zijn die kinderen niet schuld, maar die ouders. Ja, maar we doen daar in de hele voetballerij. Ja, en dan ga je bij 40 wedstrijden ga je mensen zeggen, overbelasting en dit en dat. Zo de mieter op. Maar dit is een beetje de lijn Huub Stevens die ik jou wil uitspreken. Want die zat natuurlijk niet zo. Weet je wat het voor een lijn is? Gewoon een menselijke lijn is dat. Ik heb allemaal van die piepers in mijn auto. Die heb ik niet nodig. Ja. Maar de auto-industrie vindt het nodig om mij overal te helpen. Ja. En dat is met ouders net hetzelfde. Vooral die Duitse auto's, hè? Die doen wel heel veel. Die Volkswagens en zo. Ja, maar het is het pamperen. Het is het, we mogen eigenlijk bijna niks meer fout doen. Ja. Je mag niet uit de boom vallen van het klimrek. En dan moet er een rubberen bodem onder zijn. Je wil meer hardheid zien bij mensen, gewoon van nature. Soms moet je in het rood gaan om er mentaal ook sterker van te worden. Ik heb iedere voorbereiding in het bos moeten kotsen. En vond ik dat leuk? Nee. Probeerde ik er onderuit te komen? Ja. Maar dat lukte meestal niet. Het begint dat je te lachen aan de overkant van de tafel. Jij hoeft het toch niet te kotsen? Nee. Nee, want hij was heel slim. Erik, dus van boven naar beneden, het gaat altijd om geld. Ja. Vervolgens FIFA, UEFA, al dat gelul. Vervolgens gaan we de gekste toernooien organiseren. Vervolgens gaan we, zoals Frenkie de Jong ook zei, we gaan even lekker een lokale Spaanse wedstrijd in een van de andere continenten spelen. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Belachelijk is dat we 5 man mogen wisselen. Belachelijk is dat we een selecties hebben van 21 man. Ja, 26. Belachelijk is dat we 8 man staf hebben. Ja. Wij zijn natuurlijk van een andere generatie. Tegelijkertijd, wat jij ook zegt, wij speelden. En als je moe was, ja, dan was je moe. En dan kon de tegenstander wel of niet gebruik van maken. Dat is een wedstrijd. En als ik iedere keer 5 man mag wisselen, en het publiek komt ook niet kijken, vind ik, van nummer 12 tot en met 17. In de KKD zeker niet, heb je helemaal gelijk. Maar even advocaat van de duivel. We weten natuurlijk nu ook wel veel meer met alle meters die iedereen draagt. Ja, wil je alles Dat is weten? wel waar. Ja. Wil je alles weten? Ah, die jongens Nou zijn ja, ook- een die jongens trainer zijn wel. wel Maar een wat stuk wil je fitter. weten? Sam, wat wil je De weten? trainer wil weten hoeveel kan ik van een speler vragen zonder dat ik hem de komende weken niet optimaal kan gebruiken. Wat een gelul. Oké. Ja, ik vind het echt gelul. Ja, maar Ik weet dat het wij zo werkt. worden nou Ik weet dat het zo weggezet werkt. als oude fossielen, Dat is ook als zo. je zo denkt. Zou ik nooit durven zeggen over jullie. Ja, moet jij ook niet doen. Nee, zeker daarom zeg ik durf dat niet. Maar het is wel Ja? feit, het tempo gaat omhoog. Er wordt veel meer van de jongens verwacht. Dat klopt wel allemaal. Heel Dat veel is daar- high daar intensity runs, Erik. Heel Ja. veel high intensity runs. Ja, De verkeerde kant op, de ballen de verkeerde kleur. Heb je frame pingpong gezien? Ik noem het nu frame pingpong. Frame pingpong. Ik heb nog nooit zoiets gezien. Nee? Want? Hij loopt zichzelf in de weg, komt op de achterlijn. Als hij er komt, geeft hij hem aan de verkeerde kleur. Loopt Dumfries voor de voeten. Maar we mogen in ieder geval Malta hebben. Wat een ellende. Ja. En dan staat er een slungelachtige spits. Je kijkt niet naar jou, want hij was een goede spits. Maar er staat er een spits die altijd op het verkeerde moment op de verkeerde plaats staat. Maar nu ben ik wel benieuwd hoe Erik zou opstellen. Nou, het scheelt dat we hem dat gevraagd hebben. Het Nederlands elftal, als je nu een ideale 11 zou mogen opstellen, wat zou je ervan maken? Voorin bijvoorbeeld. Ja, als ik dan die hele selectie kijk, en voorin bijvoorbeeld, ja, we hebben geen alternatief dan Depay. Nee. Er is niemand anders. En Weghorst, het is gewoon iemand die moet je gewoon helemaal opjennen. En zorgen tegen hem zeggen, luister, we hebben je 10, 12 minuutjes misschien nodig. Als we je echt alleen maar nodig hebben. Dat is ook alleen maar het enige ding wat je moet doen. En als je beloof hem dan nog 10.000 euro extra. En weet je wat, we betalen je tatoeage op je kont ook nog mee erbij. En dat is jouw taak. Maar ik denk dat dit ongeveer het elftal is waar ze gisteren ongeveer ook mee speelden. Ik vind het fijn dat je achterin een groot en een klein hebt. Timber iets kleiner, snel,
Dumfries opkomend, Van de Ven vind ik prima op de linkerkant. Reinders vind ik beter dan Kluivert. Gakpo is gewoon een constante factor. En Frimpong staat daar nu, maar dat kan ook Malen zijn. Maar ik heb ook Malen hele matige wedstrijden zien spelen. En ik ben het wel met Reginald eens dat Dumfries en Frimpong zich vaak voor de voeten lopen of dezelfde ruimte bedienen. Ja. Maar Malen speelde gisteren gewoon een hele goede eerste helft. Maar moet het dan van een tegenstander afhangen wie je dan aan die rechterkant zet? Of hoe zie jij dat bijvoorbeeld? Ja, ik denk dat iedereen in Nederland het nou voor een groot gedeelte met deze opstelling eens is. Want ik vind dat we best wel wat toppers hebben rondlopen. En ik denk dat je op 3 posities kunt wisselen, ook afhankelijk van de vorm en de tegenstander. Ja. Frimpong zou ik daar dus inderdaad niet neerzetten. Daar zou ik dus Malen neerzetten of zelfs nog Xavi Simons, omdat je dan Dumfries een vrijbaan geeft. Ja. Het middenveld zou ik hetzelfde doen, zeker tegen goede tegenstanders. Gisteren wisten ze dat ze veruit de bovenliggende partij kunnen zijn. Dan heb je met Justin Kluivert iemand die diepte misschien beter bespeelt. En achterin heb je eigenlijk, ik zou deze ook opstellen, maar je hebt genoeg keus. Ja, als er iets gebeurt, kan er zo iemand instappen. Dus totaal geen probleem. Dat de licht helemaal niet meer in beeld is. Hè? Ja. Als je die zijn evolutie, eigenlijk de evaluatie ziet over de laatste jaren, dat is toch triest. Die jongen. Eigenlijk, dat was misschien wel onze toekomstige captain na Van Dijk. Maar het is nu denk ik misschien de 5e, 6e keus centraal achterin. Lijkt wel vanaf dat hij het krachttong in is gegaan, dat het alleen maar bergaf is gegaan. Maar als jij dit ziet, kun je ermee leven? Helemaal eens. Alleen, zoals gezegd, ik vind ik ga niet het grapje nog een keer maken, maar Frimpong, die jongen snel. Kijk, iedereen kost tegenwoordig 40, 50 miljoen. Ja, en ik gun het hem ook, hartstikke fijn. Maar het is een kleine dribbelaar die totaal de overzicht verliest. En Dumfries in de weg loopt. Nou, dus ik zou hem nooit opstellen. Ja, en Dumfries is de man met de beste cijfers zoals het om assist en doelpunten. Langs die kant kunnen gaan. Dus of een rechtshalf, die blijft hangen. Fantastisch, hè? Maar je zal als tegenstander hebben... Zo moet je dus bekijken. Als tegenstander... Shit, ik moet tegen Dumfries. Ja. Dan weet je dat je flinker aan teruglopen komt. dat het pijn gaat doen. Ja, zeker. Als je tegen Frimpong speelt, kun je er ook een stoel neerzetten. Want dan loopt hij ook tegenop. Ja. Nee. Jij bent niet zo fan van Frimpong, heb je Nee, ik wil het ook een beetje niet te zeggen. Ik wil er niet aandenken. Nee, maar die jongen kan er niks aan doen. Hij doet zijn best ook, hè. Ja. Maar je ziet gewoon, iedere actie is onrust. Het is dezelfde type als jij vroeger, hè? Ja, klein, kappen draaien, erg snel. Sterkbaar. Geen draaistukken van een vrachtwagen en zo en dat soort dingen. Nee, Suzuki Alto. Suzuki Alto. Oké, we kunnen praten wanneer zelf. Er is één man aan tafel die erin gespeeld heeft. Dat is Erik, uiteraard. San Marino was dat. 93, zeg je met mijn hoofd? Ja, toch? Ja, dat is... Hadden we net kleuren-tv, geloof ik. Zie je het inderdaad. Hoe was dat, die wedstrijd? Het was de tweede keer dat je erbij was, hè? In 1 window, zeg maar. En dan kom je enorme trots dat je dat mag doen. De zoon van Jacques en Gerda uit Meersen, die plotseling zo'n oranje truitje aan heeft. En dat is mooi dat je dat mag meemaken. En als speler van MVV, ook nog dat bij. Dus dat maakt het helemaal mooi. Ja, was jij toen speler van MVV? Ja. Ja, je wel een tikkie, hè, die wedstrijd. Ik heb wel een tikkie te verwerken. Ja, dat was eventjes was niet zo leuk, maar goed. Ik kan me, weet je, dat ik die wedstrijd helemaal gezien heb natuurlijk. En vooral voor jou. En dat hele Malta met die Weghorst, en nogmaals, kun je niet vergelijken. Maar daar stonden een paar van die vleesmolens achterin. En je gunt Erik iedere keer, nu, weet je, want hij weet wel waar hij moet staan. En hij kan ook hoog springen en goed koppen enzovoort. Maar daar stonden 2 slagers achterin. En iedere keer als hij viel die bal net ergens anders en iemand anders scoorde. Ja. Weet je wat Weghorst ook had met die penalty. Maar dat weet ik nog heel goed dat ik die wedstrijd zat te kijken. Drink een slokje. En hij speelde bij MVV, die had toen 4 topclubs. Je had Ajax, PSV, Feyenoord en MVV inderdaad in die tijd. In die tijd was dat zo, ja. Een tijdje geleden. Ja, wel een hele eer dat je dat haasje mag krijgen en dat je daarvoor mag spelen. Dus, heb je nog het haasje? Heb je nog zeker. Bij ons in huis is niet heel veel voetbal, maar dat ding dat ligt in de kast. Bijzondere plek natuurlijk. Maar waar moest jij op het laatste moment nakomen met... Dat was een paar maanden van tevoren, dat was in Turkije. Ja. Toen had Marco van Basten zich geblesseerd. Dus maar toen kwam ik in een heel ander kleedlokaal binnen. Want daar zat Van Basten, Gullit, Rijkaard, Koeman Broers, Van Tichelen, Van Aarle. Die gasten. Dan kom je even uit Nederland. Dan kom je binnen met, maar hoe zit je dan in het vliegtuig? Bonfanti sporttas, hallo jongens. Geweldig. Ja. Waar zit je dan in het vliegtuig van? Ja, big smile. Ja. Dat is echt genieten. Dat is een compliment eigenlijk voor je werk dat je bij MVV gedaan hebt. En vooral ook de jongens om je heen die de juiste ballen gaven. En Sef?
Seffergozen. Ja, Goed zo. Seffergozen. Drink jij een stokje water? Gaan wij ondertussen naar de amateurs? De amateur. Zo, daar komt het weer. En we beginnen met Groene Ster tegen RBC. Groene Ster komt in die wedstrijd op voorsprong door een goal van Dylan Golding. Wat is in de name, maar het mag niet baten, want RBC wint wel met 3-1. Is dat de zoon van Glenn? Geen idee, moet je hem zelf vragen. Kiki Leverooy. Dan vrouwenvoetbal. SV Leverooy tegen VV Schaarsberg. Leverooy wint deze wedstrijd. Onder meer door deze treffer van Simone Kolen. En Simone Kolen Kijk. die staat Oh, bekend hey, om haar goeie golen. Opnieuw wat in de name. Het wordt wel 5-1. Ja. Maar liefst voor Hier weer, Leverooy. Dit is gewoon een mooie goal. Ja, Mooie goals. Mooie goals gesproken. Deze dan. Kijk eens even Kijk. mee. Zevermond tegen Sporting Heerlen. Weer 5-1. Roy Wetzels. Good old Roy Wetzels. 36. Hey Roy, gefeliciteerd. Die zit er goed in, hè? Speler van de week. Goeie goal, Roy. Die moet je nog een keer laten kijken, Sam. Echt, dit is... De Wetsel. Kom op. Wil je hem nog een keer laten? Die wil ik laten echt we nog. nog één keer kijken. Een valrukzier zou Erik zeggen. hè? Klaus Fischer. Klaus Marco Fischer, van ja. Basten. Maurice Graaf van de Hey, Rode. hoppa. Goeie goal. Ja. Ja, deze tellen we. Dat is een beetje zoals jij bij de Rode Ja, Veteraan, toch? ik hoorde het net al. Ik wist al waar je naartoe Ja? ging. Laat maar zien. Nee, laat maar even zitten. Doen we niet. Doen we deze te kort mee misschien. Schitterende goal. Zullen we er nog meer Dat gat zijn ze in Simpelveld nog aan het dichten waar ik gevallen Een ben. kuil wat daar ontstaan is, ja. Maar heb je nou ook zo'n mooie omhaal? Mag ook wel iets minder hoor. Het hoeft niet allemaal een team en een griffel te zijn. Stuur ze in de beelden naar tafelvoetbal@l1.nl en dan brengen wij ze samen met Mone Movies op de zender. Ja, mooie beelden. Wat ook mooi zou zijn is als MVV een keer een nieuwe trainer heeft, toch? Het duurt lang, voor mijn Een gevoel. half weekje hebben ze nog, hè? Ja, tot eind oktober moet er een nieuwe trainer zijn. Ja. Ze zullen daar zeer zorgvuldig mee omgaan, denk ik. Ja, de laatste informatie is dat er nog altijd gesproken wordt. Dat er tegelijkertijd nog niets concreets is op dit moment. Maar er is maar één naam die heel veel rondzinkt. Dat is Koen Daarde dan. Wij in de jeugd van Genk. Is misschien niet de meest aansprekende naam tegelijkertijd, maar... Nee, we hadden het erover voor de uitzending. En Reginald zei, hij heeft de laatste hoeveel jaar? Ik dacht bijna 10 jaar dat hij zeg maar, een soort manager is van de onderbouw bij Hoofdopleidingen, zoiets. Ja. bij Genk. En geen trainersfunctie meer is. Dus Mhm. is het dan om voor een papiertje te zorgen voor Davy Heijmans? Ja. Ik weet het niet. Ja. Maar ja, het is ook jammer. Ze hadden deze periode eigenlijk moeten benutten. 2 weken ligt de competitie stil vanwege interlandvoetbal. Om die nieuwe trainer aan de groep te laten wennen. Zoals bij VVV met Ja. Nienke. Ja, die hebben Maar het wel ja, gedaan natuurlijk. Ja. Ook dat zegt natuurlijk Het moet niks, ook passen, hè? Ik bedoel, ik ben benieuwd. Het is wel spanningsopbouw. Ja, maar wat je zegt, hè, het programma van MBV in de komende weken. Die spelen 5 wedstrijden in een tijdsbestek van 15 dagen vanaf komende vrijdag. Zo. Dat is niet ideaal om erin te komen natuurlijk dan. Of Nou, juist wel. laten we niet vergeten dat ze de laatste 3 wedstrijden 7 punten hebben gehaald. Hè? Ze Winning zitten mood. nou in de winning mood. Dus dat kan ook heel gunstig zijn. Ja. Maar wat jou betreft, vanuit Erik, als je dan zeg maar tot je heel veel wedstrijden in het begin hebt. Ja, het is gewoon, eigenlijk is het gewoon jammer dat je niet nu gewoon door kunt gaan met de coach die het overgenomen heeft. Ja. En die een beetje een beter gevoel in deze ploeg heeft gecreëerd, waardoor ook. En, maar er zijn punten gekomen, het voetbal ziet er wat leuker uit, er is wat agressiviteit op het veld. Misschien maar zo laat is het. Ja, dat mag niet volgens de regeltjes, Ja. dus dan moet je dus gaan ingrijpen en dan moet er dus een coach komen. MVV heeft natuurlijk Jurgen de Haan binnen de organisatie rondlopen. Die zit eigenlijk bij de jeugd, bij de academie. Die heeft wel een trainersdiploma. Je zou ook Ja. kunnen zeggen, zet die erbij en laat de Ze zitten boel ook bij als het is. Meersen trouwens, hè? Ja, en bij Meersen ook. Het lijkt een combinatie. Hebben we vorig jaar al over gehad. Ja. Ja, dat is bij Roda met Maurice Verbund. Ja. Als assistent trainer zit hij ook nog verbonden aan Blauw-Geel Weghel. Hè? Maar hoe staan we daar tegenover om Heijmans dan misschien maar te zeggen van nou, doe het maar met iemand ernaast? Nou, het is natuurlijk je moet even wat mag, dat is ook, maar het is ook wat kan. Dus ja, is er geld? Er komt geen dure trainer. En ja, Davy Heijmans doet het goed. Ze gaan natuurlijk ook 3 keer achter elkaar dadelijk verliezen. Misschien niet in die 5 wedstrijden, misschien de wedstrijden daarna. Maar je kunt het seizoen natuurlijk gewoon afmaken. Of je hebt een visie. We willen een bepaalde andere trainer hebben die iets toevoegt voor de korte termijn. Of we willen een jongere trainer hebben die, weet ik veel, die we hier kunnen ontwikkelen. Die gesprekken zullen gaan. Dus Maar Roel Koolmans wou het met jou doen, of niet? Samen. Ja? de voorgesprekken moet je mee opletten met hem. hè. Haalt hij altijd in de uitzending. Vertel eens Erik, hoe zit dat? Want ik ken het Roel goed. Nou, Het fietsgroepje was flauwekul. Ik ken Roel heel lang. En we fietsen ook regelmatig samen. Ja, en dan
Dat is trouwens een foto van Roel van een aantal jaar geleden. Ja. Maandagmorgen. Toen zat hij nog niet in die midden. Grapje. Roel is gewoon aan het kijken wat het beste bij hem past. En, anders had hij toch zeker al toegehapt als hij dat zo interessant zou vinden. Want voor hem is het niet het goede moment dan misschien. Nee, en hij zei voor de grap van ik doe dit alleen als Erik mijn assistent is. Waarop ik zei, ho. Hoezo assistent? Op gelijke hoogte, gelijke waarde natuurlijk. Zullen we eens even een tikje terug doen anders? Eens even kijken hoe het voetbal er weer uitzag bij MVV. Oké. Wat kan Meijer? Die laat het aan Langkoor. En wat kan Langkoor niet? Maar Meijer wel, ja! De Geuselt absoluut uit de bal. Langkoor. Goed geschoten nu van Meijer. Zijn raak is zoet. Een minuut later. Een enorme uithaal. Na knap voorbereidend werk zou je moeten zeggen van Langkoor. En Meijer is blij, dolgelukkig. Na al het geklets rondom zijn persoon. En het missen van die mogelijkheid. Zo even komt hij hier met de bevrijdende knal en brengt hij Ajax op. Maar goede momenten hè, tegen Ajax en tegen PSV. Ja, leuk. Leuk om dat weer terug te zien, ja. Ja. Dus, het was een fijne tijd. Ik denk qua amusement en qua kleedkamergevoel waren dat de leukste jaren, omdat het zo onbevangen was. Omdat je 's middags gewoon een witte broodje met Nutella deed eten en totaal niet op je voeding deed letten. Maar je was er wel en 's middags ging je weer trainen en de ballen waren niet perfect, het veld was helemaal niet goed. Maar toch had je op een of andere manier de chemie onder elkaar. En dat functioneerde. We hadden een paar oudere spelers met Rees en met Robbie de Laay en met Hans Linders. En er kwamen wat jonge gasten bij die zich wilden bewijzen. En die mix met een trainer die dat een beetje aanvoerde, ja, dat werkte. Ja, dat is te zien op de beelden. Ben je klaar voor een versnelde ronde? Even een rondje. Ja, Rondje 33-1. Oké, ja, prima. Dat is wat Wim Dusseldorp zou zeggen. Maar we gaan naar onze versnelde ronde. Tenminste, ja, daar begint hij. Zwemmen, fietsen of lopen? Fietsen? Al dus de triatleet. We hebben even je Instagram gevolgd dit weekend. Robbie de Lahaye of toch Chef Wolde? Ligt eraan of je wil eten, dan zou ik Hans uitzoeken. En voor het voetballen toch maar Robbie? Ja, oké. De Belgen maken zich zorgen, maar gaan ze winnen van Wales vanavond? Kippetje. Ja, geen probleem. Zoveel kwaliteit in België. En toch maken ze zich enorme zorgen. Hoeft niet. Nee, oké. Het gaat helemaal goed komen met de Rode Duivels. Volgens de Bundestrainer speelt Noord-Ierland met lange ballen. Kreeg je best wel wat kritiek over, Nagelsman. Moet je daar je excuses voor aanbieden dat je dat zegt? Nee. Deed hij wel. Ja, ja, ik vind het een beetje, hoeft hij niet te doen. Ja. Hij bepaalt toch? Zijn eigen keuze uiteindelijk. Lief Oktoberfest of Jikker Jazz? Jikker Jazz, dat was in Maastricht, dus Jikker Jazz. Oktoberfest, hè? Oktoberfest. Roermond. Ten slotte voor jou. Cultureel zijn we ontwikkeld. Ja. Heel goed. Roel Jansen, vriend van de show, naar de politieacademie. Ja, dat vertelde hij hier toch al? Ja. Toen. Onder embargo. nu is het Onder embargo. Toen, embargo. nou is het officieel gewoon. Maar Ja. ja, nou ja, dat is een nieuwe manier dadelijk om die bandietjes aan te houden. Hè? Gewoon een sliding van Roel Jansen. Hoppa! Zo'n tackle op straat, zeg je. Moet je wel even die camera uitzetten. Ja. Misschien hadden de Limburgse clubs bij de oefenwedstrijden afgelopen week wel een Roel Jansen kunnen gebruiken. Want ze maakten het toch een beetje bond met z'n allen. Fortuna, de reserves weliswaar, maar toch. Verloren met 1-8 van Lierse. Roda ging bij de Belgische eerste klasse SCVV met de reserves met 7-1 onderuit. NAC MVV 3-1, dat kan. En VVV redde het vegenlijf tegen Duisburg. Maar zo'n oefenwedstrijden. Duisburg is koploper In de drieten. in de dritten. Ja, dat maar- was op zich een goede pot, zei ze. Ja, maar dat was ook de enige van de drie. De enige van de vier met een goede pot. Maar, Ja, maar wat zegt dat? ja, maar toch, ik kan me niet, Ik kan als me niet voorstellen. speler, die onderbreking van Interland en dan een oefenwedstrijd spelen, ik had daar zo'n hekel aan. Ja, Ik vond het helemaal niet, want het gaat nergens om. maar dan moet je dat... Want Roda stond na 10 minuten met 4-0 achter. Ja, de reserves waarschijnlijk. Ja, maar dat is toch niet lekker, lijkt me, voor het vertrouwen. Ook al ben je reserve. Nee, maar ja, dan weten die basisspelers dat ze zich voorlopig geen zorgen hoeven te maken. Ja. Zo werkt het ook, hè?
is het voor een trainer dan misschien wel een bevestiging, zeg je eigenlijk? Ja. Oké. Maar die basisspelers allemaal weg. Ja, of vrijaf. Of in ieder geval, vrij. roleren. Die hadden gespeeld. Dus Ja, maar wat vond jij is ook ervan, geen van een wedstrijdje spelen en midden in de competitie om de Katsenviel? Als dat erbij hoort, dan is dat zo. Dan maar- boek ik dat in als een training. Dan boek je dat in als een trainer. Maar dat is eigenlijk hetzelfde als wat ik zeg. Dan Nee, moet want je niet verwachten. Het gaat niet om de knikkers. Ik trainde heel graag, dus dan boek ik dat in als een training. Dan ga ik dan Want met je niet om de werken aan knikkers, dingen. maar als je er eenmaal staat, laat je niet met 8-1 afschieten. Absoluut niet. Nee. Dus het is niet tegen Paris Saint-Germain dat ze gespeeld hebben. Nee, maar het zegt me alleen heel weinig, die En uitslagen. niks, het zijn toch ook jong ploegen? Ja, Maar wat jij zegt, ik boek het Snap. in als een training. toch? Zullen we eens even kijken wie ze komend weekend spelen? Want Ja. dan, Ja, gaan misschien we- wel leuk. Doe maar. Ja. De Limburgse club. Ja, toch? Hopelijk dat het dan geen 8 en 7-1 wordt. Roda tegen Den Bosch, VVV Emmen, Jong Utrecht, MVV op vrijdag. En dan later nog in het weekend Excelsior tegen Fortuna op zondag om 2:30. Allemaal live te Met volgen pizza's in de bus. via Arena Radio. De pizza's van Danny Buis? Ja? In de bus. Ja, lekker. Terug weg. Zingen wij trouwens 3 vaak punten in en een Duitsland. Pizzatje. Pizza's. Ja, moest je een lange bus reizen, 5, 6, 7 uur de bus nog. En dan waren er pizza's. Ja, dat doet wel lange reizen natuurlijk. Volkhornpizza. Er zit sowieso bijna 12 punten in, denk ik hoor. Gaan we zo meteen over Iedereen kan doorpraten. gewoon winnen, hè? Ja. Gaan we doorpraten in de verlenging, Reginald? Wat een geweldig. Hou nog even vast, nog heel Allemaal een even. beetje kort, hè, de verlenging. Bedankt mannen voor nu. We zijn er volgende week weer op L1 TV. Maar we gaan door op YouTube in de verlenging. Dus graag tot zo. Europa Cup 1 of 2. En nu hebben ze duizenden wedstrijden. Het orakel oreert, hè. We zijn weer op de rij. maar dat is wel- Gesticuleerd ook, hè? Kinderen van niet in het plat doen bij de verlenging trouwens. Ik vind het best leuk. We zitten alleen met veel Limburgers. Ja, ze- Waar komt die vandaan? Gulpen, hè? Gulpen, ja. Moeilijk, dan doen we het in het Duits. Wat Hoe kom zeg je vandaan? Ik ben van Hey Oh, best van Maastricht. en daarna van Ambi, hè? Ja. Ja. Ambinees. Het is niet hetzelfde, hè? Maastricht en Ambi. Ik weet het. Ja, het is een heel goed verschil zelfs. Leuk, hè, zo in het Maastricht, hè? Of in het plat, hè? Wat zegt Dat we met die gasten Nederlands spreekt. Zullen we het dan maar naar het Nederlands? Ja, doe maar. Ja, dan als ze dat toch zo wel zetten. De intro wel leuk. Kan ze nog veel plat, Erik, eigenlijk? Zeker. Ja, met het meisje. Toes. De vrouw, Sandra, is ook van Meersje. Dus ja, En een Durp ook, neem ik aan, toch? ja, en als ze onder de jongens zijn, dan praten we gewoon dialect. Jazeker. Zoals ze gehoord. Ja, precies. Dat deden jullie in de reguliere uitzending net bijvoorbeeld. Erik Meijer, Maurice Graaf en Reginald Tal. En toen eindigden we bij de pizza's in de bus. En toen wilde jij nog iets zeggen, net. Geen idee? Weet je niet meer? Nee. Hoe lang is dat geleden? Weet je hoeveel die tussendoor al verteld heeft? Ja. Veel ballen gekopt vroeger, hè? Ja. Toen dat mocht, hè? Ja. Ja. En Ik weet het niet meer. broodjes Nutella, ging het daarover? Iets met Nutella? Nee, dat begrijp Wat was dat? Ja, maar, Ja, dat was de tijd bij MVV. Tussen de trainingen door. We hebben een aantal jongens die 2 keer trainen. Ja. Dat deden al werken. Ja. Dus semi-prof. Ja. En die kwam dan de tweede training erbij. En ja, wij zaten dan gewoon 's middags aan een grote tafel. Dan kregen we een kop soep en een paar broodjes. Ja, en daar stond een pot of Nutella of Duo Panotti. Ja, en dan gooide je dat op het brood. En dan, als je zin had, had je 5, 6 broodjes. En dan ging je 's middags voor trainen. Ja. Ballen oppompen en door. Wat vond de Roda-diëtiste daarvan, van broodjes Nutella? Diëtist van Wankum. Diëtist, Ja. ja. Stevens die stuurde me gelijk naar de voedingsdeskundige. Ja. Ja, echt maar eens. Linea recta. Ik was geopereerd aan mijn knie. Ik was 5, 6 kilo zwaarder dan mijn reguliere gewicht toen. Dus, Je had een hele zware knie Ja. opeens. Of, Dat volgende knie. maar bij ieder doelpunt wat ik daarna maakte, ja, heel veel vocht. Bij ieder doelpunt wat ik daarna maakte, dan kwam die voedingsdeskundige. Hey. Zo van, het ligt alleen aan de voeding. Hè. Nou, de enige die bij Maar het heeft wel, in het heeft wel onze geholpen. tijd erg op het eten lette was Safounjet. Die was vervent wielrenner ook, hè. Ja. Was onze masseur. Ja. En die had het daar wel altijd over. Ja, weet je, we hebben samen 2 jaar gevoetbald, 2 topjaren, de beste jaren van mijn carrière in ieder geval. Maar ik leefde een heel ander leven. Ik ging 's morgens vroeg om 2:30 werken. Op een gegeven moment gingen we om 3 uur trainen. Dus stopte ik om 2:15. Haastte als een gek over de Noorderbrug om op tijd te komen bij de training. Dan bleef ik wel altijd heel lang hangen. Koffie drinken of masseren. Ja, en dan s'avonds moest ik ook nog 1 keer in de week naar school. Dat is een heel ander leven. Ja. En ik was toen al volledig... Ik was er wel eens jaloers op in de zin van... Ja, hoe zou het zijn als je je echt als profvoetballer volledig kunt focussen? Want dat deed zich enorm. Ik was daar echt mee had ook zo'n tasje en dan kwam die. En dan, ja, het was een full prof. Ja. Maar wij hadden toen inderdaad ook semi-profs.
Steeds minder uiteindelijk. Ik denk dat ik de laatste was. Maar we hebben alle 3 de tijd meegemaakt dat de sportmaaltijd, want je begon over de voeding, de sportmaaltijd voor een wedstrijd, dat biefstuk met brood was. Ja, of een droog kippetje met een aardappelpuree. Ja, dat en kwam daarna. Een ondefinieerbaar soort groente was er dan ook nog bij. In een wegrestaurant. Zo'n heel mager soepje hadden we ook vooraf. Heerlijk zo'n, waar een kip overheen was gevlogen. Zo'n sterrenbestaan wat jullie geleden hebben. Ja, luxe. Dat is pure luxe. Ja, precies. Hoe is het met de docu, Erik? Want Welke docu? je hebt je eigen carrière gehad, maar alleen heeft je natuurlijk ook een beetje groot gemaakt natuurlijk, toch, hè, met de documentaire. Meijer immer 100% in Duits, toch? Ja, die loopt nog steeds. Dus als de mensen daar interesse in hebben, is daar de mediatheek. En je kunt hem, in het Nederlands pakken in het Nederlands. Ja, met ondertiteling en synchronisatie. Ja? Door de mensen die het ook ingesproken hebben. Dus een Sef Vergozen speelt Sef Vergozen. Of praat als Sef Vergozen. Maar Roberto is Roberto. Maar zullen we heel even luisteren of jouw ouders ook echt door je ouders zijn ingesproken? Of Nou, die niet. Laten we eens even kijken wat je ouders van Aad de Mos vonden. Aad de Mos hat ihn auch nicht aufgestellt. Ja, irgendwann hat er es dann doch gemacht, der widerliche Kerl. Ja, das sagte er immer. Er mochte ihn nie. Auch als er ihn als linken Verteidiger aufstellte. Als linken Verteidiger gegen Hans-Peter Lehnhoff im Europapokal. In Deutschland war das, ne? In Deutschland. Er hat bei Leverkusen gespielt. Ja, das war das erste Mal, dass wir in Leverkusen waren. Was hat sich der Mann nur dabei gedacht? Erik hatte nie den schnellsten Antritt. Und der Lehnhoff, der war zack und weg. Ja, je moet toch iedere keer naar schaterlachen als ik naar kijk. Ik krijg nou heel sterk van... Klik die kanonen weg. Kapot. Is het... Ik wist ook pas op mijn 15e dat John Wayne geen Duitser was. Winnetou had je het nog. Winnetou en Old Shatterhand, Aan Winnetou. Ja. Grapje, hè? Ja, nee, ken ik. Ja, precies. Doe maar. Maar wel in je eigen Nee, dat tijd. was hem al. Ja, oké, helemaal goed. Maar het is met Aad de Mos wel goed gekomen, toch? Die verstandhouding was niet zo belabberd als er nu misschien overkomt. Of Die is eigenlijk zo gebleven. Ja. Want de man heeft mij niet met respect behandeld. Daar heeft hij wel vaker last van. Dat is moeilijk hoor, als speler om daar dan... jonge speler, je komt van MVV, je maakt een sprong naar PSV. Daar zit er een andere coach als die jou graag wilde hebben. En die zegt dan op de eerste dag, ja, maar dat zijn mijn spelers niet. Klaas Ingersson, hij is er helaas niet meer. En wij waren dan de 2 aankopen van PSV. Ja, dat is dan moeilijk. Om dan zo eruit te gaan als jonge fan. Om dan te zeggen, ik zal je wel eens even laten zien. Dat heb ik inderdaad ook geprobeerd. Maar die kans heb ik niet echt gekregen. Buiten het feit dat Wim Kieft toen ook nog wel gewoon echt goed was. Ja. En dat was mijn concurrent. Weet je de wedstrijd bij ons nog? MVV PSV. Ja. Keihard bevroren veld. Toen hadden we nog sneeuwschoenen. Ken je dat nog? In plaats van schaatsen. En toen, dat voel je in de wedstrijd ook, dat jij daar... jij was niet eigenlijk op je plaats. Tegelijkertijd liep hij ook nog in de pauze, in de rust, liep hij bij onze kleedkamer. Ja, die even fouten in het lokaal. Ik heb hem toch vriendelijk gevraagd. Maar die kreeg toen een flinke klap van hem op mijn lip. Daar heb ik nog een beetje last van. En toen heb ik tegen hem gezegd, wat je ook doet, maar je krijgt eigenlijk een knallen, wil je niet weten. En toen heb ik hem... daar zijn ze trots op met een tweeën. Maar tegelijkertijd werd hij daarna wel gewisseld, inderdaad. En, je kan me nog goed herinneren, die wedstrijd. Jullie in het blauw. Ja, ik ook. Ingersson liep toen ook op het middenveld in de weg. Ik ook, omdat ik toen echt... Wij wonnen toen, hè? Ik vond het verschrikkelijk. Wij wonnen toen. Ja? Binnen de goal ik vond het verschrikkelijk om tegen MVV te voetballen toen. Waarom dat was ook raar. Gewoon omdat het MVV was? Ja, MVV was en omdat ik met enorm veel emoties had. Ik speelde nooit en opeens moest ik spelen. Ja. Dat was ook zo'n hele rare actie. Ja, je was jezelf niet, maar die trainer speelde daar een grote rol in. Ik was mezelf niet. Ik ben ook iemand, ik had een beetje vertrouwen nodig. En de trainer moet een beetje lekker met je bezig zijn. Dat heb ik ook in het kleedlokaal. Met gasten het goed vond, ja, dan groeit er ook iets. Ja, dat was daar helemaal niet. Maar de Mos heeft dat bij meerdere spelers zo. En het is wat jij zegt, je kan toch altijd respect hebben voor. Ja. Ik heb daar ook altijd moeite mee gehad. Trainers, want die zijn er ook in ieders carrière, die het respect niet opbracht om gewoon fatsoenlijk met je om te gaan. Maar ik moet ook eerlijk zeggen, Maurice, ik ben nu 56. Nou snap ik wel een beetje hem ook iets beter. Want hij had natuurlijk ervaren spelers, mensen die voor het nationaal team speelden. Ja, die heeft hij om zich heen genomen. En dat waren zijn buddies.
En die jongere gasten, daar moest hij niet zo heel veel van hebben. Ja, maar dan kun je nog hij wilde normaal zo lang met die mogelijk. gasten Ja, omgaan. dat snap ik wel. Maar hij wilde zo lang mogelijk op dat stoeltje blijven zitten. Dat was voor hem het belangrijkste. Maar goed, heb jij ooit een spits beter zien worden door hem op een backpositie op te stellen? Dat is... Nee, dat was niet de beste keuze. Dirk Kuyt, Ja, nou, daar. voor die historici. En daarom hebben we hem hier. Ja, dat weet ik. Voor dit soort, onder andere. En het plaatje ziet er ook goed uit. Die Hè, nog Sam. goed zitten. ja. Komt niet altijd iets zinnigs uit, maar het ziet er wel goed uit. Hoe was jij met scheidsrechters, Erik? Die lopen op het veld om het recht uit te spreken. Noodzakelijk kwaad. Volgens mij heb je ook wel eens iets gevonden van een scheidsrechter. Laten we eens heel even kijken. Ah, Wat is dit voor een programma? Ja. Rote Karte, wofür? Ich habe das Wort, ich habe ihn beschimpft. Ich habe ihm meine Mixer mit W genannt. En een mixer. keurig. Mixer met Keurig. Ben je hiervoor geschorst? Voor die uitspraak ook nog, of niet? Nee, maar ik kreeg voor de rode kaart 4 wedstrijden. Oh, en, dat is zat. 10.000 euro, dus dat was het. Zo. Zwaar. Ja. Ja. Ben jij wel eens boos geweest op een scheidsrechter? Ja, ik was veel te vaak boos. Ik was een opgewonden standje. Wat is Ik het ben- ergste wat jij tegen een scheidsrechter gezegd hebt? Tegen Dick Jol, maar die vroeg er ook af en toe om. Hè. Tegen Dick Jol ben ik een keer op hem afgekomen. Toen had ik al geel en toen zei ik, mag ik je kussen? Ik zeg, Graaf, doe normaal. Ik zeg, als ik genaaid word, wil ik ook kussen. Die floot zo slecht. Maar andere tijden. Ja. Andere tijden. Ja? Was jij altijd de elegantie en de beschaving? Nee, maar ik ben niet grof. Maar ik ben wel een keer door Van der Ende, spelen we thuis tegen Ajax, tegen het goed Ajax. En wij waren een redelijk MVV. En ik krijg onterecht geel, vond ik zelf, een sliding die op de grond blijft. En hij geeft me geel en ik sta op. En ik ga dat hebben ze nog op bloopers uitgezonden. Dat ik de hele tijd achter Van der Ende aanloop en hij probeert mij de hele tijd tegen te houden. Dus leuk als je er een muziekje onder zet. En uiteindelijk heb ik hem gezegd, nou, ik zie je dadelijk wel op het vrijthof, lul. Nou, ga er maar vast. En dan ben je zo hulpeloos. En dan loop je terug naar de kleedkamer en denk je, ah man. Wat stom van me. Ja, dat was stom. Ja. Ik vind de mooiste actie ooit voor een wedstrijd al was met Luijnge en Barry van Galen. Die lagen elkaar niet, hè. Dat was al zo. En toen stond 's morgens in de krant dat Luijnge het appartement van zijn vriendin kort en klein had geslagen. Dat lazen we 's ochtends in de krant. En 's avonds komen we bij de wedstrijd. Toen wisten we dat nog niet van wie fluit? Luijnge. Dus Luijnge komt van achter naar voren en Barry zegt zo tegen: hey, hoe is het met vrouwtje? Binnen 10 minuten had hij zijn eerste gele kaart al. Ja. Vond Roelof niet leuk? Nee. Dan kon Roelof niet wat in. Ik kan me wel iets bij voorstellen. Ik wil nog even met je naar de Bundesliga ook, Erik. Gaat iemand daar Bayern het nog lastig maken dit seizoen? Nee. Dat is nu wel duidelijk. Nee. Als je dan bedenkt dat Musiala er nog niet is. Ja. De beste speler eigenlijk in de Bundesliga het afgelopen jaar met Wirtz samen. Nee, dan niet. Diaz doet het fantastisch. Van Liverpool overgekomen op de linkerkant. En Harry Kane, ongelooflijk, wat een fenomeen. Ja. Zo goed, zo technisch goed afwerken op goal. Echt ongelooflijk. En Compagnie straalt rust uit en bemoeit zich alleen maar met het voetbalgedeelte. Het stoot alles van zich af wat de rest van Bayern München is. Wat knap is, dat ze destijds Compagnie, terwijl hij degradeert uit de Premier League, dat ze hem toen als hoofdtrainer aanstellen. Kun je je voorstellen dat in de Bild-Zeitung met hele grote vraagtekens, wat moeten we met zo iemand? Ja, lekker. Abgestiegen en nu dit. Ja, maar hij doet het gewoon heel goed. Wat vind je trouwens? Dat zit fantastisch in elkaar. Wirtz, Liverpool, dat zijn fantastische filmpjes op TikTok. Ja. This is what they thought they would get. En dan zie je dan een of andere parodie. Maar wat vind je daarvan? Je hebt die natuurlijk heel vaak zien voetballen in Duitsland. Ja. Jouw clubje Liverpool. En nu bij Voor mij was hij de beste speler in de Bundesliga het afgelopen jaar. Dan ga je dus naar Liverpool om te kijken waar ligt mijn plafond. Ik moest ook heel erg wennen aan het tempo en de agressiviteit. Toen straks over die bulldozers die achterin staan. Ja, daar moest ik aan wennen. Ik denk dat hij datzelfde nu ook heeft. Hij speelt tegen spelers die een veel hoger niveau hebben. Ja. En die hem allemaal gewoon ongelukkig willen trappen. En daar moet je een methode voor vinden. En ik denk als hij zo meteen 1 doelpunt, 1 assist, dan gaat de machine weer lopen. Ja. Maar het is ook voor zo'n jongen moeilijk als je 140 miljoen om je nek hebt hangen als prijskaartje. En het is toch nog maar een jong ventje. Ja. En dus Liverpool, spotlight er volledig op. Ja, nu heeft elk dorp 24 camera's en die zenden alles uit. En je hebt social media en je hebt alles. Je kunt je niet voorstellen. Ik ben zo blij dat ik gespeeld heb in een tijd dat er niet eens een mobiele telefoon was. Ja.
Ja. Eens. Maar bij Leverkusen is ook heel veel veranderd, hè? Sinds hij weg is ook. Ja. Daar voetbalt nu Poku bijvoorbeeld. Ik ben, was 2 weken geleden, hè? Leverkusen, PSV. Ja. Champions League ben ik gaan kijken. PSV was goed die avond. Leverkusen matig, kon wel iets beter. Daar is heel veel veranderd. Ja, de hele as is weg, allemaal nieuwe spelers. Ik kan me voorstellen dat je als coach dan ook wel een beetje tijd nodig hebt om het zaakje georganiseerd te krijgen. Want Alonso, ja, dat was gewoon een voetafdruk. Het hele elftal was Alonso, want Alonso wilde deze spelers. En dan kom je, die spelers zijn er nog voor een groot deel. En dan moet je als coach met die erfenis gaan spelen. Dat is moeilijk. Maar wij waren ook bij die wedstrijd. En toen ik Poku in actie zag, dacht ik van nou, voor iemand die van AZ komt, trekt het wel redelijk naar zich toe zo in Poku de eerste doet week. het prima. Ook in de wedstrijd daarna en dus scoort hij ook meteen in de Bundesliga. Nee, hij doet het echt goed. Rechterkant oranje, een keer binnenkort, wellicht. Hij speelt bij Leverkusen van links. Ja. Dus ja, misschien ook wel verrassend. Maar goed, het is nog, laat hem eerst maar eens 10, 15 goede wedstrijden in de Bundesliga spelen. Dan kunnen we de volgende keer, als ik weer uitgenodigd word voor de tafel... Het is wel mooi dat Sam zegt rechterkant. Gewoon eigenlijk, want dat hebben we allemaal wel een beetje. Links staat Gakpo, klaar. Ja. Die is er altijd, die levert altijd. Ja, precies. Ja. Het is gewoon een vaste waarde. Hè? Ja. En die als je ook ziet wat hij van zoeken. ontwikkeling gemaakt heeft, Gakpo. Ja. Is gewoon een stabiele factor, gewoon een goede kerel. Gravenberg hetzelfde. Die had het ook moeilijk in het begin bij Liverpool. Heel moeilijk. Hij Ja, stond ja. ook meer reserve dan... Gravenberg bij Bayern München zat gewoon altijd reserve. Altijd reserve. Vaak. Ja. En bij Liverpool breekt hij weer door. Ja. En dadelijk heb je Ruben van Bommel achter Gakpo. Hoe is... Hoop dat hij weer snel goed Ja. fit wordt, Ruben. Erg jammer voor de jongen. Ja, zeker. Dat, Heb je dat wel op je lijstje staan, Sam? Nou, ik was ook benieuwd hoe is Vlekken eigenlijk geland in Leverkusen? Ja, met een vliegtuig natuurlijk. Maar hoe is hij Zo, geland in zijn Sam, eerste... zo. Tijdje geleden, kans hè? is groot, maar Tijdje geleden. Leuke woordgrap. graag gedaan. Ga zo door. Nou, hij heeft wel wat foutjes gehad de laatste weken. Zo links en rechts een paar ballen laten vallen. Hoge ballen, hè? Corners. Ja. Daar baalt hij zelf ook van. Ook tegen PSV had hij ook eens zo'n dingetje, helemaal in het begin van de wedstrijd, waar ik dacht... beetje zo'n Frank de Boertje. Struikelpartij met die... En dat is het verschil met nu met Verbrugge. Ja, ik keep gewoon stabiel, goed. En Roofs on fire. Ja. Roofs is on fire. Ik zie hem ook veel voorbij komen, Vlekken, in media-optredens. Omdat het volgens mij ook een van de weinige jongens is die goed Duits spreekt in dit Leverkusen. Staat er misschien wat druk op ook wel, dan, op die manier? Nou, nee, maar hij is absoluut de nummer 1 daar. Daar kom je niet omheen. Dat is gewoon onze international. Dat is onze beste Limburgse voetballer. Ja, dat is gewoon zo. Ja, hij heeft nooit de pech dat Verbrugge net stabieler of net iets beter is. Ja. Anders zou hij gewoon spelen. Ja, en die jonge gasten die worden alleen nog maar beter. Hè? Keeper is toch een ervaringsvak. En die Verbrugge, hoe oud is die nou? 3, 24? 24, dacht Die ik. zijn allemaal jong. Die gasten. Ja. Ja, hij is al iets... Mark is al een stukje ouder. Ja. Ja, maar ja, ook geen 35. Nee. Hij speelt Kun je fantastisch. jaren mee vooruit met die Mark drie. speelt bij een fantastische club. Laat die maar samen met z'n drieën. Moet je zien hoe snel het gaat. Uurtje van Bocholt. Ja, maar zo'n Ouders kunnen Bijlo. lekker komen kijken. Ja. Prima. Zo'n Bijlo. Weet je, 1,5 jaar geleden was dat nog... Ja, dat was hem dan voor de komende 15 jaar. Zie je hoe het snel alles verandert, hè? Voetballerij. Ja. Allemaal vergankelijk. Zullen we nog heel even over Fortuna hebben? Ja. Ja, heel graag. Ja. Hey, Ja, wat wil je positief. Ja. Positief. Ben Goed. je blij met Fortuna? Ja, vind ik chic. Wat bevalt je? Danny Buis, het voetbal, alles? Ja, gewoon dat Fortuna heeft het op een andere manier gedaan. Met een investeerder, op een andere manier met de club omgaan. En toch hebben ze op de een of andere manier het voor elkaar gekregen dat ze gewoon de beste club zijn hier in de regio. En steady al jaren. En steady, en de laatste week ook nog met resultaat. Ja. Leuke wedstrijden. Ja, een stadion ook goed vol. Ja, dat vind ik echt een heel groot compliment. Daar zal de coach ook heel veel mee te maken hebben. Want dat is ook iemand met smoel. Ja. Dat denk ik wel. Ik denk dat hij dit Fortuna gemaakt heeft. Ja. Tegen Excelsior dit weekend. Tegen Simon Jansen. Die gaan we toch in de spotlight zien een keer. Maar Op kunstgras, hè? op kunstgras. Is dat een factor, denk je? Ja, dat is zeker een factor. Laat je daar nog door afleiden als Fortuna zijnde? Ik moet zeggen, ik had er nog niet over nagedacht. Maar ik denk dat Fortuna best wel lastig is. Omdat zij echt een ploegje hebben van de duels. Van het compact hard werken. Ja, Taran zal er ook niet op zitten wachten waarschijnlijk. Nee, ja, die zou dat eigenlijk wel moeten kunnen op kunstgras. Heel goed. Het is natuurlijk ook niet helemaal fit, Iataren. Hij heeft natuurlijk ook wel pijntjes gehad de laatste weken. Ja. Maar kijk, Excelsior met alle respect, hè. Als Fortuna gewoon weer op de 0 speelt,
En die maken er eentje. En dan staan ze stevig in de subtop. Ja, dan wordt het echt, echt leuk. Maar dat mogen we van Danny Buis nog altijd niet zeggen. Hè? Maar je weet dat vorig jaar, op het moment dat we dat zeiden... Ja. Nou ja, we hebben ook gezegd dat ze dadelijk een keer 3 wedstrijden klop krijgen. Dat kan gebeuren, maar uiteindelijk... Het zou leuk zijn als je in één keer in eind oktober in die top 4 staat. Voetbal je voor. Zeg je nou top 4? Als ze 2 keer winnen nu. Ja. Ajax inhalen, of hoe zie je dat voor je? Ja, waarom niet? Kan toch? Ajax vind ik nou wel echt de slechtste. Ja, dat is dan na 10 wedstrijden. Het zijn er 34, hè, dus er kan nog van alles gebeuren. Dus, maar dit hebben ze in ieder geval. Met leuke thuiswedstrijden. Wat is ook wel fijn, dat je thuiswedstrijden je publiek wint. Hè? Ja, zeker. Zullen we even kijken naar het spoorboekje, wat dit weekend te wachten staat, die wedstrijden. We zijn net al Fortuna tegen Excelsior en een volle vrijdagavond met Roda Den Bosch, met VVV tegen Emmen en Jong Utrecht tegen MVV. Nu hoorde ik jou volgens mij net heel voorzichtig kunnen toch alle 4 gewoon gewonnen worden? Ja, is het zo'n weekend? Kan het? Is dat al gebeurd trouwens? Of niet, hè? 3 van de 4 wel, hè? Dit seizoen gewonnen? Volgens mij... Bij mijn hoofd 1 keer dit seizoen, ja. 3 keer gewonnen, 1 keer gelijk. 1 weekend, volgens mij. Teken er wel voor. En dinsdag moet VVV weer tegen Jong Utrecht. Ja. Dus die gaan eerst tegen MVV en dan 3 dagen later tegen VVV. Het worden lekker drukke weken. Dus op tijd naar bed, mannen. Hè? Voor volgende week alweer en zo. Ja? 2 mannen. Gewoon even een putje bier drinken. Ja, lekker. Hij zei nee. Ik is alleen maar water. Ja. Verschrikkelijk. Goed. Tot in de week af, Sam. Bedankt, Erik. Succes komende weken. En jullie zien we volgende week weer. Dit was Tafel Voetbal. Tot volgende week. Graag tot dan.